betekent alle hands aan dek en iedereen veel pakketten mee vandaag om weg te laten gaan. Al van heel november af in PostNL dat het drokker wordt, daarom zijn er extra chauffeurs in hier. Jo, helpen Sinterklaas je het even een handje? Ja, een beetje wel. Ja, die man kan een beetje assistentie gebruiken, dus dan doen wij dat maar even. Het speel met alweer een beetje te plakken allemaal. Dus. Het vertrouwen van de consument in internetbestellingen wordt steeds groter. En wij zijn daar goed op aangesloten als PostNL, dus we zien dat we enorm groeien, voornamelijk door de internetbranche, laat ik het zo zeggen. Raakt er ik wel eens wat kwijt? Nou ja, elk proces raakt er misschien wel eens wat kwijt. Ik merk dat zelf niet zo veel, dat is heel weinig. En om het in percentage uit te drukken is wat lastig, maar ik denk dat we boven de 99% zitten in overkomstduur. En dus er raakt weinig zoek, gelukkig maar. Het is nog wat meer hectisch van altijd, dat is ook wel zo. Maar ik wil wel leuk. Ik vind het sowieso heel leuk, ja, want er zit ook weer een uitdaging in om alles gewoon op tijd aan de kant te krijgen. Het sorteercentrum in Ljouwert is van het maart te openen. Dit is de eerste drokke periode. We zeggen altijd, als we Sinterklaas overleven, dan merken we dat we de kerst aan kunnen. Maar je merkt gewoon dat voor Sinterklaas het echt topdruk is. Vooral met de internetaankopen of in speelgoedwinkels. Dat toch wel de grootste volumes met zich meebrengt. Ja. Nou, dat ik gewoon mijn eigen oren werken, zoek ik om jou verzorgen en ongeveer bij wijze met. Maar dat duurt ik helemaal leuk, dat weet ik nog net. Maar het is even afwachten.